Welkom bij Scheldemondig. Mijn naam is Jan Rubbens, presentator en wij nodigen mensen uit met passie. En deze keer passie voor het leven, ook al ben je ongeneeslijk ziek. En daarom hebben wij twee deskundigen uitgenodigd. Eén is een echte deskundige en de ander is een echte ervaringsdeskundige. Met wie heb ik het genoegen? Ik ben Marianne van Dijk en ik ben werkzaam als oncoloog binnen Zorgzaam. En tevens ben ik palliatief geneeskundige en daarhalve ook lid van het palliatief team Zeeland. Een hele mond vol, maar het is wel heel duidelijk. Dus Marianne, jij bent mijn oncoloog in mijn ziekteproces. En naast jou zit... Marco van Dorst. Ik heb sinds 4 jaar uitgezaaide prostaatkanker, net als jij. Ja. En dan ben je ongeneeslijk ziek. Nou goed, en dan gaat er een hele nieuwe wereld voor je open. Ja. En daar gaan we het vanavond over hebben. Daar gaan we het vanavond over hebben. Want Marco, hoe heb jij het ontdekt? Wat gebeurde er toen jij op een gegeven moment klachten kreeg? Wat voelde je toen? Ja, het begon bij mij heel raar. Ik hielp bij een verhuizing en ging door mijn rug. En toen ik klaar was toen mijn rug eigenlijk weer een beetje op orde was, kreeg ik plasklachten. Oké. En de dokter vond dat niet te combineren. Die zag ook geen verband daartussen. Misschien is het er ook wel niet trouwens. Maar ik heb ongeveer een half jaar lopen klooien, zal ik maar zeggen. Ja, dat is duidelijk. Voordat ik eigenlijk op mijn eigen initiatief werd doorgestuurd naar de uroloog. Oh ja. Om eens een PSA-meting te laten doen. Oh ja. En ik zou nu alvast een oproep willen doen. Ik vind eigenlijk dat huisartsen er veel makkelijker in moeten zijn. Op het moment dat jij als man plasklachten hebt, meteen PSA laten prikken. Ja, dan moet ik even aanvullen, want ik ga nog even naar Marianne. Want PSA, ik bedoel, van tevoren al afgesproken, zodra dat ik een afkorting hoor, huppakee, Marianne, PSA. PSA is prostaatspecifiek antigeen en dat is wat we noemen een tumormarker. En dat zie je als je prostaatkanker hebt en zeker als je uitgezaaide prostaatkanker hebt, dat dat echt enorm verhoogd is. En wat zijn dan de waarden ongeveer? Dat is per individu heel verschillend. Het kan zijn dat je zeg maar boven de 20 zitten we altijd al te denken aan uitgezaaide prostaatkanker. Maar sommige mensen hebben 24, 30 en andere mensen zitten gelijk al in de 1000. Ja. Dat was bij mij. Bij mij ook. Dat dus laatste, ik had 1850. Maar hoe meet je nou de PSA? Want je hebt gezegd, het is een marker in het bloed. Ja. En dat meet je dus door een bloedmonster te nemen? Door een bloedmonster, dus gewoon door bloed te prikken kan je dat constateren. Oké. Ja. En wat doet dan wat is het, een antigene? Ja. Wat doet die dan, dat het veroorzaakt wordt in de botten en lymfeklieren, even kort? Het PSA, het zegt als prostaatspecifiek. En het zit dus op alle cellen die van de prostaat afkomstig zijn. Dus als de prostaat kwaadaardig geworden is, dan zijn er uitzaaiingen. Die komen door het hele lichaam, maar die komen van de prostaat af. En daar zit ook dat prostaatspecifiek antigeen op. Dus dat betekent dat je dan kan zien dat het door het lichaam verspreid is. En hoe kun je dat zien? Dat kun je, als je dus uiteindelijk wil kijken van je PSA is verhoogd en hoe zit dat dan? Dan ga je bezig met scans. En de meest betrouwbare scan is de PSMA-scan. Dat is een soort scan waarin ze die PSA radioactief labelen. Dat krijg je ingespoten. En dan gaat dat radioactieve stofje gaat er natuurlijk gewoon naar de cellen waar die PSA op zit. En dat kunnen ze op een foto kunnen ze dat zien. Ja, en dan kan je precies zien in je lichaam waar allemaal de uitzaaiingen zich bevinden. Oké, ja. Dat is bij jou ook gebeurd, Marco? Ja, ik heb verschillende scans gehad. Oh, ja. Het begint altijd... het eerste is die PSA-meting. Om dan nog even heel kort op terug te komen. Dat is gewoon bloed prikken bij de bloedpolie. Dat is een test op zichzelf van €1 zoveel. Dat is allemaal niet zo duur. Het duur wordt natuurlijk als je bij de arts terechtkomt. Maar bij de specialist ook. Maar die test is super simpel. Binnen een uur kun je de uitkomst hebben. Ja. Dus mijn pleidooi nogmaals,
veel vaker doen. Ik sluit me bij de vorige spreker helemaal aan. Dat dacht ik. Maar, welke scans heb je dan? Ja, CT-scans, MRI-scans, een botscan. Die PSMA. Die waren volgens mij toen niet. deden we dat nog niet. Dat krijg je natuurlijk met voortschrijdend inzicht. Dan zie je op een gegeven moment dat er steeds betere methodes komen om te zien waar precies de kanker zich allemaal bevindt. En dat is de PSMA-scan. Nee, die hebben we nog niet gehad. Nieuwste van het nieuwste. Oké, zeg, en behalve scans, hebben ze bij jou ook een punctie genomen van een biops van de prostaat? Ja. Bij mij ook, dat hebben ze dus ook allemaal gecontroleerd. Ja. En dan op een gegeven moment krijg je de tijding. Ja. Het is fout. Wat gebeurt er dan in je hoofd? Ja, dat is moeilijk even te vertellen, maar... Ja, dan staat je leven op zijn kop. Ja, bij mij ook. Echt volledig. En dan mijn eerste reactie was, ik ga dood. Het is gebeurd. Maar vervolgens laat je meeslepen in de medische mallenmolen, noem ik het maar eventjes. Niks ten nadeel in Oostburg op 4 juli. Ja, dus dan inderdaad al die onderzoeken, scans. Vervolgens wordt er bepaald welke therapie voor jou de beste is. Nou, in mijn geval was dat... Eerst kreeg ik een bestraling, want het zit bij mij in mijn botten. En ik heb een pijnlijke ruggenwervel waar ze echt iets aan moesten doen. Want die drukt ook op allerlei zenuwen en zo. Daarna, en ik kreeg wel meteen al een hormoontherapie. En als derde kreeg ik dan de chemotherapie. Ja. Dus dat was een combi van 3. En dat was dan ongeveer klaar na... Ik denk dat na een half jaar was ik ongeveer er vanaf de start, zeg maar. En het was heel maf. Dan kwam ik bij de oncoloog. En de oncoloog, ik was weer door de scan gegaan. Die zegt, het heeft heel goed geholpen. Mijn PSA was dus enorm gedaald. Op de scans zagen ze bijna niks meer. En dan is het van tot over een half jaar. Ja. En toen viel ik in een zwart gat. Ja. Ik dacht echt van, maar wat nou? Eigenlijk moet je heel blij zijn, hè? Want alles heeft gewerkt. Ja. En dat is precies waar de hele behandeling om te doen is. Ja. En pas vanaf dat moment werd ik eigenlijk wakker. En begon ik me te realiseren van, potverdorie. Dit is er allemaal gebeurd. Ja. Oké, maar daar komen we dan even straks op terug. Want mijn verhaal is dan, in december 2021 ben ik ziek geworden. 10 januari is mij verteld van, je bent ongeneeslijk ziek. En toen kwam ik dus ook in die molen. En ik kwam dan bij Marianne als oncoloog en de internist, meneer De Poorter, dokter De Poorter. Uroloog. En ook scans en zo en noem maar op. En ik was 16 kilo afgevallen in een paar weken tijd, in januari. Ook tijdens het kerstdiner en oud en nieuw. Normaal kom je kilo's aan. Dus in het begin nog geen PSA gemeten, uiteindelijk wel. 1850 was die toen. En toen kwam heel het circus op gang eigenlijk onder leiding van Marianne. En hier zie je een foto van mij. Dat ik hier zo op de oncologieafdeling in Terneuzen zit. Werd ik heel liefdevol ontvangen. Ja, dat was bij mij trouwens ook. Daar was ik heel tevreden over. Heel tevreden over. Ja. Dus daar zie je dit is in maart, is dan... eerst in januari is die hormoontherapie begonnen. En later dus de chemo in maart. Ja. En wat doen ze dan? Chemo, wat doet dat dan met je kanker, Marianne? De hormoonbehandeling die zorgt dat je prostaatcellen niet meer gaan groeien. Want je prostaatkankercellen die gaan groeien onder de stimulatie van testosteron. Dus die hormoonbehandeling die legt je testosteronproductie stil. En daarmee stop je eigenlijk de groei van die kankercellen. En geef je je lichaam ook de gelegenheid om dat op te ruimen. Vroeger was dat gewoon waar we mee starten en dan was het klaar. Tegenwoordig weten we dat als we ook daarbij chemotherapie geven, dat de overleving gewoon veel langer is. En die chemotherapie die zorgt er nog extra voor dat die cellen nog extra kapot gaan. Dus die maken echt die cellen actief kapot, zodat die opruimreactie van het lichaam veel heftiger wordt. Opdoffer. Ja, maar dan krijg je dan ook weer preventief, slik je daar pillen voor? Hè?
Je bedoelt... de ontstekingsremmers? De ontstekingsremmers. Om de scherpe kantjes een beetje van die chemotherapie af te halen, krijgen mensen ook prednison. En dan voelen ze zich ook prettig. En dat betekent ook dat die kuur, die chemokuur... Want mensen denken altijd, oh, chemotherapie, nou, verschrikkelijk. Dan hang ik de hele dag kotsend boven de wc-pot. Dat is gelukkig niet meer zo. En bij de chemotherapie die jullie hebben gekregen... wordt dat eigenlijk allemaal heel goed... doorstaan. En wat je dus ziet, en dat is, bij jou weet ik het zeker, omdat ik het zelf gezien heb. Jij had ook zoiets van, chemo, daar begin ik niet aan. En het is klaar en ik leg bij de meneer en het is voor mij mooi geweest. Toch heb ik je overgehaald tot de chemotherapie. Hoor. Want ik dacht van, Jan, weet je... je gaat je waarschijnlijk alleen maar beter doorvoelen. Ja, maar weet je hoe dat komt? Ik heb zoveel ellende gezien, joh. Ja. In mijn familie en in mijn kennissenkring en die is heel groot. Dan dacht ik ga er niet aan beginnen. Ja, maar het is inderdaad wel wat jij zegt. Het imago van chemo is heel slecht. Ja. Maar die docetaxel, want dat is dan de chemo die wij gekregen hebben, die is heel goed verdraagbaar voor de meeste mensen. Je hebt altijd nog wel uitzonderingen, maar bij mij ook. Ik heb er nergens last van eigenlijk. Ja. En de pillen die je er nog bij krijgt, die zorgen ervoor dat het nog minder wordt. Alleen het nadeel van hormoontherapie en die pil is dat je weer heel veel aankomt. Ja, dat is duidelijk. Ik kon op een duur in geen broek meer hoor. Dat was, we hebben twee kasten. Eentje voor de grote broeken en de andere voor de kleine broeken. Ja, echt. Maar botversterkers, die doen ook nog wat, hè Marianne? Ja. Als je ziet dat de botten aangetast zijn... het is niet altijd dat de botten aangetast zijn bij uitgezaaide prostaatkanker... maar wel vaak. Dan worden die botten natuurlijk, als die opraapreactie komt... die komen allemaal gaten in waar die uitzaaiingen gezeten hebben. Ja, het is fijn als het lichaam dat ook weer opvult. Dat doet het lichaam ook wel. Maar met botversterkers gaat dat gewoon sneller en beter. Ja. En dan heb je de kans dat je spontaan op een gegeven moment iets breekt... omdat het bot bros is geworden. Veel minder. Sinds dat we dat hebben, die botversterkers... zie ik bijna nooit meer mensen die iets breken... doordat het bot verzwakt is door de kanker. Het helpt, dat helpt echt ook enorm goed. En een bot dat breekt door kanker is echt nog veel pijnlijker dan een bot dat breekt gewoonlijk. Dus dat is echt een enorme winst ook geweest. Maar Marco, je hebt dan ook nog bestraling ondergaan, hè? Begrijp ik, hè? Ja, dat was bij mij echt noodzakelijk. Omdat een van mijn ruggenwervels die was zo verkankerd, heet dat dan. Dat die echt op het punt van knappen stond. Ja. Waardoor ik een dwarslesie zou kunnen oplopen. Ja. En die deed ook pijn. Ja. Hij is nog steeds... Ik voel hem nog altijd wel zitten, zeg maar. Vandaar, ik heb ook altijd een kussentje in mijn rug als ik ga zitten. Maar na die bestraling was het eigenlijk wel over. Ja. En die heeft zich heel goed gehouden. En ik heb eigenlijk nooit die botversterkers gehad. Dat was bij mij kennelijk niet nodig. Okay. Misschien was het nog maar alleen op die plek vooral. Dat zou kunnen. Ja, dat kan. Hè. Dat het alleen maar daaruit gezaaid is. Dat kan het zit nog wel op meer plekken. Ja. Maar goed. Maar jij bent voor mij een voorsprong van 4 jaar. En jij bent eigenlijk mijn grote voorbeeld. Ja. Want jij hebt een keer bij mij op de bank gezeten. Jan, ik heb dus na die behandelingen... heb ik met mijn dochter gefietst in Portugal. Ja, dan zijn we gaan mountainbiken. En ik zeg tegen Annelies, mijn vrouw en tegen mijn kinderen... ik heb nog kans. Ja. Maar hoe zei dat? Ja, dat was echt... Ja, goed, maar het is voor iedereen natuurlijk anders van hoe het loopt. Dus in die zin... maar inderdaad, mijn oudste dochter, Mara, die dacht van... want mijn conditie was achteruit gegaan. Die was flink achteruit gegaan. En die zei, joh, pap, zullen we op vakantie gaan? En dan gaan we fietsen. Ja. Nou, en dan in een mooie omgeving, Zuid-Portugal, dat was hartstikke leuk. Lekker weer? Lekker weer, lekker eten. En mijn conditie ging echt elke dag gewoon omhoog. Ja, met sprongen. Ja. En niks elektrisch fietsen, gewoon echt een mountainbike. En, dus dat was tof. Dat was echt super leuk. Nou, ik ben dan de gelegenheid geweest om naar de sauna te gaan. In Axel, een warm zwembadje. 20 minuten mijn oefeningen doen. Want het was allemaal weg, hè? Die spieren, ja. De spieren weg, alles weg. En zo ben ik er weer bovenop gekomen. Ja. En dan kreeg je weer trek om te eten. En dan een beetje die kwalijke dampen eruit in de sauna. Ja, zo is het eigenlijk allemaal gegaan. Ja, fantastisch. Nou, ik heb nog wel een tijd last gehouden van, laat ik het dan maar emo-eten noemen. Dus ik zei straks, ik viel in dat zwarte gat, hè? Ondanks dat fietsen met mijn dochter. Ik ging
snaaien en eten en doen. En op een duur zat ik op 100 kilo. Zo. Ik kwam van 93. En echt, ik kon nergens meer in. Ik was mezelf ook niet meer. Dus daar ben ik wel aan gaan werken. Oh ja. En, nu weeg ik 86 en dat vind ik helemaal goed. Maar nog ietsje af. Maar ik bedoel, daar hoef ik niet zoveel voor te doen. Gewoon weer om normaal te wegen, zeg maar. Ja. En dat vond ik wel fijn. Ja, maar jij zei, ik viel in een zwart gat. Maar je bent eruit gekomen door overal hulp te zoeken. En dat vind ik nou wel heel knap van jou. Je hebt ook hulp gezocht bij de Erasmus, heb ik begrepen. En daar hebben we een heel mooi filmpje van. Wil je daar, voordat we het filmpje starten, even er iets kort over zeggen? Ja, maar voordat ik daar iets over zeg... wil jij nog even? Ik heb ongelooflijk veel steun ervaren van mijn gezin, mijn kinderen. Ja. Maar ook van vrienden en zo. Ja. Die kwamen ook gewoon allemaal... die kwamen langs en die gingen het gesprek aan. Dus dat hielp mij enorm. Ja. Dus dat is eigenlijk de belangrijkste basis. Ja. Maar goed, vervolgens begint dan je eigen zoektocht van om al die levensvragen waar je tegenaan loopt. En ook hele praktische vragen trouwens. Ja. Hoe lang heb ik nog te leven? Om er maar eentje in te gooien. Ja. Ik had het ook. Hoe ga ik om met al die emoties die hierbij komen kijken? Werken, kan ik het nog? Wil ik het nog? Financieel, hoe zit het al? Nou, echt 100.000 vragen komen er op je af. En dan kom je bij de hamvraag van, hoe krijg ik hulp bij al die vragen? Ja. En ik had eigenlijk gehoopt dat ik dat kon krijgen vanuit het ziekenhuis. Dus van de oncologische verpleegkundige bijvoorbeeld. Maar ja, dat kwam eigenlijk niet. Nee. Dus dat ben ik zelf maar gaan zoeken. Dus ik ben ook de beroerdste niet. En dan begin je op het internet. Oh ja. En er zijn allerlei sites. Kanker.nl is er eentje. Prostaatkankerstichting in ons geval dan hartstikke belangrijk. En nog eentje in die reeks is Stichting Duos.nl. Super belangrijk. Ik heb me ook meteen geabonneerd op de nieuwsbrief. En dan blijf je ook bij met allerlei onderzoeken. Noem het dan maar op. Heb je echt in verdiept, hè? Ja. Nou, mijn eerste stap. Ik kwam als eerste terecht bij Palazzoli. Daar heb in Hulst. Daar heb ik een heel goed gesprek gevoerd. En nog weer een tijd later kwam ik terecht bij het programma Leven met Kanker van de Erasmus Universiteit. Dat kun je vinden onder smart-onderzoek.nl. En ja, dat was toen nog een experimenteel programma waarin je digitaal, het was midden in coronatijd, hè, maar ze houden het vol als digitaal, met maximaal 12 mensen bij elkaar zat. Dat waren dan kankerpatiënten en ook, hoe zeg je dat, partners en zo, of kinderen van, dat kon ook. Ja. En nou, die gingen gewoon aan de slag met al die vragen waar ik mee zat. En ook wel, ze hebben niet voor elke vraag natuurlijk een pan-klaar oplossing, dat kan helemaal niet. Maar wel een manier van denken om ermee aan de slag te gaan. Oh ja. En daar heb ik heel veel van geleerd, en Ellen ook, mijn vrouw. Omdat die manier van denken was eigenlijk van, maak voor jezelf gewoon een soort actieplannetje. Dit ga ik doen deze week. Oh ja. Want anders is het namelijk zo'n berg met vragen, waar je echt, nou ja, daar kom je niet uit. Nee. Maar als je ze één voor één gewoon gaat afvinken, of zelfs nog in kleine stukjes doet. En dan gewoon van, nou, deze week ga ik dit en dit uitzoeken. Ja. Nou, en daar hielp het programma mij enorm goed mee op gang. Ja. Zullen we dan even naar het is goed, kijken? Ja. Toen wij in 2018 te horen kregen dat ik kanker had, dan staat je leven gewoon volledig op zijn kop. Echt volledig. En je gaat eerst die hele malle molen in, medisch. En dan word je gewoon meegesleurd. Maar zo gauw je het een beetje hebt laten indalen, dan komen er allerlei vragen op je pad waar je een antwoord op zoekt. Er is het alleen maar van hoe lang heb ik nog te leven? Wat als ik pijn krijg? Wat kan ik daarmee doen? Werken, financieel, echt alles staat ineens helemaal op zijn kop. Ik maakte me heel erg zorgen over de financiën, de financiële toekomst. Ja, dan hebben we uiteindelijk ook een financieel adviseur erbij gehaald, naar aanleiding van het programma. Dat was een van onze acties. En toen zijn we dat helemaal gaan uitzoeken. En toen was voor mij ook gewoon, kwam de rust eroverheen. Want ja, we hebben het uitgezocht, het is in orde.
En nou, mooi. Dat vond ik een fantastisch resultaat van het programma. Ja, ik vond het heel prettig dat het online was. In de eerste plaats natuurlijk vanwege dat je dan geen reistijd of reisafstand hebt. Maar daarnaast vond ik het ook wel fijn, omdat op het moment dat je achter je scherm zit, gewoon in je eigen huiskamer, dan kan je soms ook wat afstand nemen. Want het is natuurlijk, je hoort de verhalen van alle andere mensen. Soms merkte ik dat ik iets te betrokken was. En doordat je achter het scherm zat, kon je gewoon even achterover leunen. En dat heb ik als heel prettig ervaren. Nou, het belangrijkste, denk ik, wat ik geleerd heb, is dat je het in stukjes kunt knippen allemaal. Dus begin met kleine dingetjes om die te veranderen. Noem maar wat. Ja, ik voel me een beetje lamlendig. Nou, dan ga ik deze week eens, ik ga op mijn programma zetten dat ik 4 keer een half uur ga wandelen. Ik noem maar wat. En daar hielp het programma enorm bij. Ja, voor ons was het programma echt op het goede moment. En het heeft ons echt geholpen om belangrijke stappen te zetten. En daar zijn we ontzettend blij mee. En ik hoop dat heel veel andere mensen het programma ook nog gaan volgen en daar de vruchten van plukken. Goed, nou, dat was een heel interessante film. Nog eventjes een epiloog daarover, een nawoordje erover. Het is zoals alles in Nederland, als het over medische onderzoeken gaat en alles wat daarmee aanverwant is, moet dat allemaal bewezen worden en noem het dan maar op. Ja. Dus ze doen inderdaad een oproep in het filmpje om je aan te melden voor het programma. Om het daarmee ook, hoe zeg je dat? Erkend te krijgen. En dat mensen er ook aan deel mogen nemen en dat het dan denk ik betaald wordt door de zorgverzekeraar of zo. Ik weet niet precies. Dus ik nam deel aan een proefversie ervan. Maar ja, goed. Anderen kunnen kunnen nu al zich inschrijven en dan de vruchten ervan plukken. Ik zou zeggen, schrijf je in. Ja, zeker doen. Marian, je hebt daar een kaartje liggen. We hebben hier ook een mooie afbeelding van op het scherm. Ja. En dat is van Huis voor Levensvragen. Ja. En wil jij dat toelichten in eerste instantie en daarna Marco? Ja, nou ja, het is heel grappig. Marco zegt van dat zwarte gat waar je dan in valt. Dat is inderdaad, dat is bijna iedereen die chemotherapie heeft gehad. Of dat nou genezende chemotherapie is of chemotherapie bij een ziekte die niet meer te genezen is. We waarschuwen er altijd wel voor, maar we hebben er eigenlijk zelf niet echt handvatten voor als professionals om daar mensen in te begeleiden. Vroeger hadden we meer. En was er ook meer. Maar ja, dat is in de loop van de tijd door de zorgverzekeraar allemaal wegbezuinigd. Dus dat maakt het gewoon lastig. En de dingen die er nog zijn vaak dat mensen daarvoor moeten betalen. En ja, niet iedereen heeft daar geld voor. Dus ik vraag al heel lang, ik wil eigenlijk een soort sociale kaart hebben waarvan ik weet van waar kan ik mensen naartoe verwijzen? Behalve dan de sites die jij net ook al genoemd hebt, zoals bijvoorbeeld kanker.nl. Dus dat is, dat vond ik echt een gemis in Zeeuws-Vlaanderen. Dus daarom was ik heel blij, met het programma waar ik nu op gewezen ben, van het Erasmus MC. En jij had het ook over Huis voor Levensvragen. En toevallig van de week met een symposium waren daar kaarten voor die ik dus nu ook kan uitdelen op de Oncologie Dagbehandeling. En ja, misschien kan je zelf een beetje zeggen hoe jij dat ervaren hebt. Ja, ik kwam het tegen, een eerste linkje in een boek wat ik las. En toen ben ik gaan zoeken van, hebben we dat dan ook in Zeeland? We hebben het, maar het is goed verstopt, moet ik eerlijk zijn. Hoor. Oh. Dus het zit namelijk, als je het gaat zoeken op een site, zit het onder de zeeuwsezorgschakels.nl en dan nog achter een / Huis voor Levensvragen Zeeland. Nou, dus die moet echt toch al ingevoerd zijn. Maar als je nou Huis voor Levensvragen googelt, kom je daar niet op. Nou, volgens mij kon ik het niet direct vinden. Nee, ik zal het niet doen. Misschien nu wel. Inmiddels wel. Dus het www.huisvoorlevensvragenzeeland.nl. Oh, ze hebben nu een echte site. Ja, ze hebben nu een echte site. Oké, dat is nieuw. Dat is nog maar net. Ja, mooi. Ik kwam er uiteindelijk dus wel op. En dan kon je kiezen uit een aantal mensen waarmee je een gesprek kon voeren. En dat zijn dan mensen van allerlei gezindtes, zal ik het zo maar zeggen. Je komt met een katholiek raadsman, een protestantse raadsman of vrouw. Ik heb gekozen voor humanistisch meneer. En die kwam eerst voor een soort intake. Dat klikte meteen. En ik heb een stuk of 3-4 gesprekken volgens mij met Willem gevoerd.
En ja, dat hielp mij enorm. Dat heeft mij gewoon weer helemaal aan de gang geholpen. Ja. En ik had eigenlijk gewild dat ik er meerder had... dat ik eerder tegen dat centrum was aangelopen. Ja. En eerder tegen Willem. Om met mijn levensvragen aan de slag te gaan. Ja. En daarom vind ik het zo knap dat je nou hier heel open bent. Dat we andere mensen kunnen helpen die met dezelfde vragen zitten natuurlijk. Want je hebt het landelijk nieuws gehaald, Marco. Ja, dat vind ik toch wel knap hoor. Ik bedoel, hoe kom je dan dat je zo in de Telegraaf een heel interview gegeven hebt? Nou, daar heb ik natuurlijk... dat was niet eens mijn eigen keuze. Ik zal het even laten zien. Een artikeltje inderdaad in de Telegraaf. De chocoladeletters, die staan erboven. Ja, leven in blessuretijd, best een uitdaging. Ja, dat geldt dus ook voor mij, hè? Ja. Nee, de mensen van het programma van de Erasmus Universiteit, dus van Leven met Kanker... Die hadden mij dus eerst gevraagd om met dat filmpje mee te werken, samen met Ellen, mijn echtgenote. En daarna vroegen ze of ik een interview met de Telegraaf wilde doen om ook nog meer publiciteit voor het programma te genereren. En ik geloof dat het 3 dagen of zoiets in de krant gestaan had. En toen kreeg ik een mailtje van de onderzoekster. Het had goed gewerkt. Ze hadden heel veel aanmeldingen gekregen. Dus eigenlijk zit dat programma al tijdelijk vol? Nou, dat weet ik eigenlijk niet. Zover weet ik niet. Maar in ieder geval hadden ze echt wel flink wat aanmeldingen gekregen. Oh, ja. En ze wilden meerdere groepen starten volgens mij. Dus blijf vooral aanmelden, zou ik zeggen. Ja. En als het echt niet meer kan, dan hoor je het vanzelf wel. Ja. Maar dat... Dus daarom deed ik het ook. Ja. Want je hebt eerst een beetje getwijfeld om het hier te doen, het interview. Want weet je Jan, jij, en dat bedoel ik niet vervelend, nee, maar jij schreeuwt het van de daken en ik heb zoiets nog van ja. Maar je hebt me wel overtuigd, ik wil mensen ook wel helpen om eigenlijk inderdaad, als je hulpvragen hebt, ga er dan ook achteraan. Ja. En weet ook waar je het zoeken moet. Ja. Want als je het allemaal in je eentje moet oplossen, dat is gewoon zwaar. En het is al zwaar. Want verdorie, je krijgt de mededeling van je bent ongeneeslijk ziek. Ja. Je weet ook niet precies hoe lang dat duurt. Dus dat zwaard van Damocles, dat hangt daar ergens. Ja. Hè? Continu, hè? 24 uur per dag. Ja. 7 dagen. Nou, ik denk er gelukkig niet de hele tijd aan. Maar... het is er wel altijd. Ja. Dat is zo. En af en toe zit dat duveltje, komt dan even naar boven. En sowieso, ik moet tegenwoordig elke dag pillen slikken. Dus dan is het ook weer nieuw. Ik moet 1 keer in de maand naar de huisarts voor een hormooninjectie. Ik heb opvliegers, die komen en die gaan de hele dag. Ja. En ik moet 1 keer in de 2 maanden op controle. Ja. Dus je wordt er eigenlijk voortdurend wel aan herinnerd. Ja. En dan ook nog als mensen vragen stellen. Joh, hoe gaat het met je? En dan moet je ook iedere keer weer bedenken. Wat ga ik deze keer eens vertellen? Ja, dat is natuurlijk. Dus, ja, maar dat stappenplan, ik heb dat zelf ook. Ik heb gewoon eigenlijk hier de studio in laten richten door Jean-Pierre. Van mensen waar jij ook mee begon. Je familie, je gezin, je buren, noem maar op. Dus in januari, toen ik zo ziek was, heb ik gedacht... Nou, als gids heb ik heel veel mensen rondgeleid, weet je wel. Ook op rondvaartboten. Dus ik heb een optie genomen in augustus om vanuit de Biesbos een hele dag te gaan varen. Nou, Marianne met Albert, die komen al. Dus ik wil jou voor de camera vragen, Marco, kom jij met Ellen ook in augustus en we gaan lekker meevaren op die boot? Eigenlijk ga je op je knieën nu, hè? Dus dan moet ik zeggen, ja, ik wil. Ja. Ik moet nog in mijn agenda kijken, maar ik wil. Ja, tuurlijk, leuk. Leuk hè? Ja, dat gaan we doen. Ja, mooie dus ik probeer ook de kampioen rozen heb ik uitgereikt op de oncologieafdeling. Nou, even misschien mijn uroloog, want jij zegt het leven vieren. Mijn uroloog in het Zorgzaam ziekenhuis, die zei vanaf het begin, en dat heb ik echt in mijn oren geknoopt hoor. Het is een Belg. En die zei, want ik vroeg, maar moet ik me inhouden en het beperken? En zei, manneke, leef, leef. En die heb ik echt in mijn oren geknoopt. Ja. En dat helpt mij nog. Ik gebruik dat nog elke dag. Ja, nou dezelfde uroloog was dat dan niet? Denk het wel. Ja, die zei tegen mij, want ik zou dan 17 januari 2022 geïnterviewd worden door Heinz Stufkes.
Weet je wat je zei? Jij kunt dat. Jij kunt dat op zijn Vlaams. Geweldig, hè? Dus er zijn natuurlijk, Marianne, best wat verbeterpunten. Maar het is natuurlijk wel zorgzaam. Heeft wel natuurlijk heel goed voor ons veel betekend. Je probeert het altijd. En de dames van de oncologie dagbehandeling doen ook echt hun knetterende best. Maar ja, wij zijn een klein ziekenhuis. Dus we hebben niet de middelen die een groot ziekenhuis bijvoorbeeld wel heeft. En wat natuurlijk heel erg veel roet in het eten heeft gegooid, is die corona. Ja. Want onze verpleegkundigen van de oncologie dagbehandeling moesten ook op de coronacohorten staan en daar werken. En dat heeft echt wel zijn tol geëist. Veel zieken, veel uitval. Ja, daar hebben we nu nog steeds mee te maken. Dus ja, we gaan proberen om ook weer die ondersteuning toch weer op poten te zetten. Daarom was ik heel blij dat ik een aantal goede tips nu heb. Dat heb ik ook al gelijk op de dagbehandeling gezet. We krijgen meer mensen die kunnen begeleiden. Er zijn bijvoorbeeld voor de dikke darmkanker hebben we case managers. Die dus inderdaad naar dat zwarte gat die mensen ook opbellen. Nou ja, voor de prostaat moeten we dat nog kijken hoe we dat kunnen doen. Voor de borstkanker gaan we het doen. Dus dat is nu weer wat je hoopt dat je weer kan op gaan bouwen. Zodat je de mensen ook op dat gebied kan ondersteunen. Gelukkig hebben wij, niet voor levensvragen, maar als mensen het psychologisch of psychisch gewoon heel moeilijk hebben, hebben wij inmiddels gelukkig ook een aantal goede psychologen waar mensen ook echt wat aan hebben. Dus ja, ik hoop ook dat we dat als ziekenhuis ook kunnen blijven bieden. Het gaat vooral om de bundeling. Ja. Want kijk, er is op alle vlakken is er wel iets, maar omdat je al zo aan je plafond zit eigenlijk, is het fijn dat het gewoon op één plek wordt aangeboden. Ja. En ik moet ook wel eerlijk zijn, op het moment dat het je aangeboden, want er zijn natuurlijk wel dingen tegen mij verteld, ook op de dagbehandeling toen, maar op dat moment zit je zo ongelooflijk in die medische mallenmolen, dan gaat je één oor in en vliegt je andere oor gelijk weer uit. Je bent alleen maar aan het overleven in die eerste tijd. En dat zwarte gat komt omdat je dan eigenlijk pas beseft, wow, wat is er gebeurd? En inderdaad al die vragen van hoe moet ik verder? Wat betekent het voor de rest van mijn leven? Wat kan ik nog? Wat mag ik nog? Hoe lang heb ik nog? Ja, samen vragen. Ik denk dat we het hiermee afronden. Maar voordat we het filmpje starten van Leven met Kanker van Erasmus, zou ik jullie hartelijk willen danken voor jullie komst naar de studio. Zowel als deskundige als ervaringsdeskundige. Ik hou jullie in de gaten en jullie mij ook open. Ja, zeker. En zo helpen we elkaar. En tot in augustus, hè? Ah ja. Ja, maar je weet niet of daar Ellen mee gaat. Ga jij het vragen of ik? Ja, ik ga het wel vragen. Oké, goed zo. Prima, dan kun je mee thuiskomen, hè? Precies. Oké, dan gaan we nu de kijkers bedanken en dan kunnen we dat filmpje wordt nog even gestart. Oké? Ja, is goed. Nou, beste kijkers, dit was weer eventjes een rondje Zorgzaam met een ervaringsdeskundige en ook de deskundige van Zorgzaam. Ik ben blij en ik ga er zo vast op proosten, niet alleen op deze aflevering, maar ook op onze bootreis. Marianne, daar gaat je, hè? Hoppa, hoppa. Op het leven. En op het leven. Nou, dankjewel. Leef, manneke. Leef, manneke. Gij kunt dat, weet je. In het Erasmus MC doen we onderzoek naar een programma voor mensen die leven met kanker en hun naasten. Hiervoor zijn we op zoek naar deelnemers. Het programma heet SMART en dat is eigenlijk een Engelstalige afkorting, maar die gaat over zelfmanagement en eigen regie. Dit is een groepsprogramma voor mensen met kanker en hun naasten, waarin ze leren omgaan met de problemen die kanker met zich mee kan brengen, waarbij we ons vooral richten op het versterken van eigen regie en zelfmanagement, zelfzorg. En het betekent concreet dat we mensen vragen om een paar keer een vragenlijst in te vullen en een dagboekje bij te houden tijdens de deelname aan het programma. Nou, kanker kan voor problemen en uitdagingen zorgen voor patiënten en voor naasten. Bijvoorbeeld, hoe kan ik omgaan met vermoeidheid of hoe vertel ik het aan mijn omgeving en familie. Nou, de groepen worden begeleid door procesbegeleiders. En procesbegeleiders zijn ervaringsdeskundigen en dat betekent dat zij zelf kanker hebben gehad en naasten zijn van mensen met kanker of een nabestaande zijn. Zij zijn opgeleid door ons om de groepen te begeleiden, een veilige sfeer te creëren, maar ook om iedereen aan het woord te laten.
zodat er ook geen oordeel is in de groep en iedereen wordt uitgenodigd om ervaringen te delen en ook van elkaar te leren. Er zijn minimaal 8 personen die deelnemen en maximaal 12 personen. Het is een online programma van 6 weken. Elke week is er een bijeenkomst en 1 sessie duurt 1,5 uur. Ik ben ervaringsdeskundige omdat ik zelf patiënt ben. Ik heb 16 jaar geleden diagnose gekregen. De belangrijkste reden om procesbegeleider te zijn is dat ik eigenlijk vroeger, toen ik de diagnose kreeg, tegen een aantal dingen aanliep. Ik had een heleboel vragen van, word ik beter, kan ik nog wel sporten, kan ik straks nog wel werken. Nou, toen kwam ik iemand tegen die mij daarmee heeft geholpen en daar was ik erg blij om. Dus ik weet hoe belangrijk het is wanneer je geholpen wordt. En je ziet dat mensen door het programma wat ze meemaken samen met elkaar de draad weer oppakken. Dat ze kleine stapjes zetten, we zetten kleine doelstellingen die dan behaald worden. En mensen vinden dat erg leuk en ze hebben er ook heel veel aan. Bijvoorbeeld, hoe doe ik een gesprek met een arts? Dat is vaak best wel moeilijk. En dat wordt ook geleerd hoe ze daarmee om kunnen gaan. Allerlei dingen eigenlijk die belangrijk zijn. En wanneer je ervaringsdeskundigen hebt, die weten wat er speelt. Die weten vaak ook wat een patiënt meemaakt. En die kan er dan veel beter op inspelen. Bijvoorbeeld, we laten mensen een actieplan maken. Dan de week daarop wordt dat besproken. En vaak leidt dat ook tot echt activiteit van mensen die dat zelf niet hadden verwacht. Voor meer informatie ga naar www.smart-onderzoek.nl of mail ons op smartonderzoek@erasmusmc.nl.